opklap. Meneer Tino, we willen u verspreken. Is dat zo? Kado, ada mafuking. Bifaya normal no. Kado sama doe. Wat? Ga naar buiten. Ik denk niet thuis meer. Wat? We zijn bij de poort. Wat is er aan de hand? Ik vertel je later, oké? Ik ga wegspringen via de achterdeur. Wat bedoel je? Wie zijn die mannen? Waarom moet je weg? Schat, ik ga. Zeg me wat er is. Schat, ik ga. Stuur me sms als je uit de bus denkt. Meneer Tino, we hebben even nodig. Maak je niet druk, ik ben zo druk. Ja, hou die kinderen binnen. Goedemiddag. Tino is er niet nu. Had u een boodschap? Mevrouw, we komen namens meneer Tino Sambas en vertellen dat meneer King hem wil spreken. Meneer King? Wat is er aan de hand? Waarvoor? Kijk, man, rem, ik kom op je man. Ay, ook je Tino, meneer King heeft je nodig. En weet wat voor toch? Voor mij is dat moeilijk. Laat u de man met rust. Laat hem. Ma, wat is er? Waar is pa? Ik weet. Lopen, doe snel man. Meneer King, we hebben meneer Tino naar u toegebracht, zoals u had gevraagd. Goed, heren. Meneer Tino, neem plaats. Tino, je weet waarom ik je heb laten komen, toch? Ja, ik weet het wel, ja, maar. Ik wou zeggen, ik kom, ik heb hier voor en vanwege drukte. Drukte? Wat dus je had het ook te druk om naar het werk te komen? Want ik heb je al 2 weken niet gezien. Had je plotseling geen zin meer om een chauffeur te zijn? Nee, dat is het niet, maar ik was ook al een paar dagen ziek en... Ik ga het gewoon zeggen. Je bent plotseling verdwenen omdat je termijn om het te betalen al is verstreken. Hoeveel was het weer? 10.000 US. Precies. 10.000 US. Heeft u mijn geld aan, meneer Tino? Nee, nog niet, maar als u nog wat tijd geeft, dan kan ik het wel regelen en dan krijgt u uw geld zien. Luister naar Tino, nu zie je maar als een chimboy. Je hebt al 2 keer om uitstel gevraagd en ik heb je uitstel gegeven. En daarna ben je verdwenen. En nu wil je weer uitstel. Bang als puto man. Weet je wat ik vroeger had gedaan met iemand die me schoon voor de gek om? Alsjeblieft, meneer King. Ik kan het wel regelen. Ik krijg uw geld zeker. Geef me nog een kans, alsjeblieft. Biggie. Ik moet zoveel dingen nog betalen toch? Huur, eten voor mijn gezin. Ik heb geen kans meer om je te geven. Weet je, ik ben een man met veel invloed. En ik zal ervoor zorgen dat je zal pinaren in de gevangenis. Nooit meer in mijn kaloudis. En wanneer je in de gevangenis bent, zullen je vrouw en je kinderen in het huis moeten. Want alles dat jij hebt, ga ik laten verkopen om jouw schuld te helpen dekken. Meneer King, alsjeblieft. Ik doe wat u wil. Maar alsjeblieft. Laat mijn vrouw en kinderen niet uit het huis gaan. Waar zouden ze gaan? Ze hebben nergens om te gaan. Als u
al ons bezit verkoopt, hebben ze niets meer. Of vrouw en kinderen. Hoe gaan ze eten? Ik breng het geld naar binnen. Hoe zouden ze verder gaan zonder mij? Meneer King, ik ben fout. Dat ik probeerde u voor de gek te houden. Ik zou u niet zo snel terug kunnen betalen als ik had gezegd. Maar alsjeblieft, laat mijn vrouw en kinderen niet hieronder lijden. Tino. Luister. Ik heb naar je geluisterd. En omdat ik zie dat het welzijn van je gezin belangrijk voor je is, zal je de schuld kwijtschelden. Kwijtschelden? Alles? Ja, alles. Jij blijft ook gewoon hier doorwerken. Werk harder dan je ooit deed. Zodat ik geen spijt krijg van mijn beslissing. Denk aan je gezin. Ja, zeker meneer King. Daar zal ik geen spijt van hebben. Meneer King, dank u wel. Dank u wel. Meneer King, dank u wel. Ja, oké, is goed. Guys, breng die maar weer naar huis. Hey Perry! Plein man, kom hier voor. Hey Tino. Hey. Ik nog wel iets Papa, je baka zeker. Ik heb hiervoor tijd nodig toch? Hey? Hey, hoezo tijd? Is er wel langer in pijn met 100 US? En mijn afstand zitten en nu je home je op. Tino, rust. Maar mijn zorg hard time met me nodig. Eind van moe. Maar pa je baka zeker. Sabi toch, Tino. Is dat me langer toch? Een koffer je zeker. Look nou. Nu de vrouwtje zwanger. Pas voor huis. Dus. Tino. Hoor patiëntie even. Hey, look nou, is mooi waar. Maar mij, nou mag die zo lang boy. Hey, geef me mijn geld man. Hey, Tino, zeg je toe? Met dat pa je baka toch op je rekening nou man. Look nou, als ik ook ben, met jij de geld direct. Hey, Tino, lof me man. Wat? Hey, lof me man. Hey. Ah! Gooi nou. Hey, lof me man. Tino. Apa door jongen? Jongens, lukusa Tino edu nanga egi mati. Omwa 100 US. Da vorige week een man Tino bij Bita Jana Basi. Want Basi bij een sroting. Dit is nog een boy. Mogo tegi Basi wel. Meneer King. Ja. Tino. Wat is er? Verleden zo bij u kwam bieden, omdat hij u niet kon betalen. Heeft zijn eigen vriend laten opsluiten om 100 US. Om 100 Om US. 100 US. Had hij nog maar. Tilo, meneer King wil je spreken. Je moet je nu bij hem aanmelden op het terras. Je wou me spreken, meneer King. Tino. Ik heb iets vreselijks over je gehoord. Eigenlijk wil ik het bijna niet geloven. Maar is het waar? Wat dan, meneer King? Tino, doe niet alsof. Is het niet zo dat je Perry hebt laten opsluiten?
Dus eigenlijk was het iets zo Perry en ik. En... Wel, ik bemoei me toch ermee. Want Perry is ook mijn werknemer. En weet je wat ik zo erg vind? Ik heb begrepen dat je hem hebt laten opsluiten omdat hij niet betaalt wat hij schuldig is. Is dat zo? Jawel. Hoeveel is hij schuldig? 100 US. 100 US maar. Dan laat je die man opsluiten. Je hebt geen gevoel, hè? Weet je wat ik met je had kunnen doen dat je me niet kan betalen? Maar omdat ik rekening hield met je gezin en omdat mijn memory een cadeau. En dat doe je zoiets met je collega die je veel minder schuldig is. Maar ik luister te lang met Je hoeft niets uit te leggen. Ik heb mijn contacten bij de politie al op de hoogte gesteld. Om wat jij hebt gedaan, heb ik me bedacht. Je kan niet betalen, dus je gaat de gevangenis in. Joker die je bent. Guards, breng die schop naar de politie. Ik doe alles wat wil, meneer King. Wat heb mijn vrouw in mijn gezin? Meneer King, hoe gaan mijn vrouw en kinderen eten? Meneer King, alsjeblieft. Meneer King, alsjeblieft, meneer King. Mevrouw, mijn gezin. Meneer King!